Goedemorgen jongens en meisjes, welkom bij een gloednieuwe vlog. Hopelijk voel je goed, hopelijk heb je een positieve mindset en hopelijk ga je voor je dromen vandaag. Ik weet het, ik zie er een beetje fucked up uit. Maar, ik heb wel heerlijk geslapen, ik ben nog steeds in huis in Kooiman. Yo, ik kan je daar zien, hij vlogt vandaag ook, dus maak zeker, ik zeg het weer, make sure to check out his vlog today. Ik laat wel een linkje achter in de beschrijving, ik ga weer lekker slapen jongen. Nee, grapje. Yeah. We hebben vandaag Om Langemans lekker wakker gemaakt. Om Langemans. Om Langemans, waar ben je? Deze. Om een struisvogel. Oh jongens, gisteren zaten wij, jullie weten dat ik een paar keer met Robin heb opgenomen, dat hij altijd zegt, wat zei hij nou altijd? Aalmoesje. Ome, wat zei hij nou? Ome, wat was het? Dat mij, dat zak. Ome, zak. Wout, wat zei jullie ook weer? Ome. Nee, met die meidennaam. Die meidennaam. Ome Sja. Gast, je zei het gisteren. Zo, we zijn het alle drie vergeten. Nou, met net voor mij jongens, ik ben het even vergeten, maar gisteren hebben wij een nieuw woord verzonnen, dat is Ome Langemans. En dat ben ik eigenlijk, maar goed. Nou jongens, hebben jullie ook even mijn ochtendkop gezien, zo zie ik uit als ik morgens wakker word. Hoe dan ook jongens, hopelijk heb je een leuke dag, laten we van het weer gaan van die genieten. En even ontbijt, want dat moet ik even doen. Maar eerst is het... Oh, is het niet? Oh, is het Dura? Nee, shit. Wat is het nou? Wouter, wat is het nou? We zijn het gewoon alle drie vergeten, maar goed. Ik spreek jullie dadelijk weer. Catching out. Oh, ik heb gisteren een onderbroek van Devin geleend. Nou, die onderbroek is echt helemaal gescheurd hier. Moet je kijken, joh. Dit is een heel gat. Dev, zoals je dit ziet, sorry jong. Ik weet niet wat ermee gebeurt. Ik denk dat Aaron er dus heen is gegaan. Trouwens, leuk feitje over Tom's kamer. Is dat hij gewoon een benchpress heeft hier, man. Kaulo dik, man. Boom! Boom! Het is gewoon even hier. Hij heeft een dikke setup. Dus als hij gewoon even moe is met wat te doen, even snel even liften, man. Lekker dik. Zo moet het. Maar. Een bottenlichaam. Hè? Er was een bottenlichaam. Ik ook hoor, dat maakt niet uit. Is Om Langemans hier? Nee. Hoe lang was het? Om Hanense! Dat ga ik trouwens even heel snel opruimen. Nou, toen is wat kleren zoeken. Tom en ik gaan vandaag. Ja, ik vind het zo leuk. Tom, jongens, is voor mij echt een gids hier. Ik doe alles wat hij me zegt. En ja, hij gaat met mij allemaal leuke dingen zoeken. Dus dat is vandaag de planning. We zijn hier nog steeds, jongens. Oh, het is vandaag minder leuk weer als gisteren. Oh, het is op duur als op slot. Oh, heerlijk. Ontwaken in de zon. Baden in het licht, ja, me omaden het leven. Met een lamp op je zicht. Nou, we hebben net al een stukje voor jou vlog gemaakt, maar ik moet ook nog even bij. Ja, we hebben tossen aan het baken natuurlijk, hè? Tossen aan het baken, baken zei ik, bakken. Oh heerlijk, ik heb er nu al zin in. En ik zei net tegen Tom al, jongens, wat is nou de enige discussie als jij tossies maakt, of je dat doet met tomaatketchup of een curry, hebben ze alle drie gelijk curry. Ja, pittige curry moet het wel zijn, ja. En de kaas moet lekker gesmolten zijn en de ham moet ook even gesmolten zijn. En dan heb je de perfecte tosti, yeah! Ik moet even kijken wat ik ga aandoen. Want, het zit namelijk zo, dat ik gewoon mijn kopje bij heb, jongens. Ik voel me een broodtrip. En eigenlijk ben ik ook een broodtrip. Ik ben een paar dagen in Rotterdam geweest. Nu ben ik in Breda, bij Tom. Ik moet mijn koffertje even open doen. En ik wil mijn opa nog bezoeken. Alleen ik weet niet of dat nog doorgaat. Maar hey, we gaan verder. Ik moet even een onderbroek hebben, jongen. Ik zat er net aan te denken, jongens, om eerlijk te zijn. Wacht even, ik ga het even zo uitleggen. Even de tandpasta. Ik zat er net aan te denken, gasten. Ik zat er net aan te denken, omdat ik nu een beetje met rotere bezig ben, om dit echt een serie van gaan maken. Om 3-dubbel gewoon video's uploaden. Dat je gewoon met een camera en met een no-budget gewoon naar mensen toe gaat. Dat je gewoon een nacht daar blijft en dat mensen jouw no-budget kunnen bijvullen. Maar dat je voornamelijk gewoon de herinneringen en de verhalen achter die persoon filmt. Snap wat ik bedoel? Dus stel ik was hier met 3-dubbel de hoofdcamera. Een beetje de sfeer opbrengen, hoe de mensen hier leven. Wat de sfeer hier is. Ja, Leek me wel een leuk idee. Dus ik ga even. Vlog en tandenpoetsen is ook niet echt een goede combinatie, maar. Ik weet niet waar ik 100% gebleven ben, maar dat is.
dat was dus mijn idee, zeg maar, met die dubbel gewoon naar mensen toe gaan. Misschien 2 weken lang alleen maar reizen met mijn koffertje. En dan gewoon alleen maar avontuur filmen. Kijk waar je kan slapen, bij vrienden, bij vriendinnen. Natuurlijk niet in hetzelfde bed, jongens. Geen verkeerde dingen denken. Maar dat is dus echt wat ik nu eigenlijk met Driedubbel opnieuw wil gaan doen. Natuurlijk ook de voornamelijke video's, maar ook dit erbij. Dus vind je dat een leuk idee? Laat het even horen in de comments. Ik wil weten wat jullie ervan denken. Ik zat trouwens ook in één keer, want daar heb ik ook met Tom over gehad, om op Driedubbel ook vlogs te gaan maken. Dus dat ik eigenlijk vlogs op Driedubbel gooi. Ja, toch? Toch? Ik zeg van wel. Nou, ik had het gisteren met hem over. Dus ik vind het niet zo te denken van eigenlijk is dat nog geen slecht idee. Eigenlijk is dat helemaal geen slecht idee, waarom zou ik dat niet doen? Vandaag is ook een nieuwe gast bij. What's up? Nee, ik weet het niet, jongens. Ik denk, ik wou het wel gaan doen. Maar ik moet natuurlijk wel, ja, deze setup, jongens, echt. Zo. Ik moet eigenlijk even... Ik zei net al in de vlog dat het je gewoon, als je geen tijd hebt, zit je gewoon... Geef me het even. Om een baan. Gast, ik ben zo groot tegen opzichte van jou. Even nog een foto maken, niet? Ja, we moeten buiten. Even heel snel buiten, oké, okay, kom maar. Even fantastisch, we kunnen gaan, jongens. Let's go! Ik ga huisje Kooijman verlaten, dit is waarschijnlijk de laatste keer dat ik hier ben. Want... Nee, ik kom nog terug. Oké. Goed zo. Yeah! Nee, het is weer een heerlijke dag, jongens, fantastisch. Ik spreek je zo, ja? Spring maar achterop bij mij. Ik heb ook niet veel. Jongens, hoe ver is het fietsen überhaupt? Zo. 10 minuten. Oké. De roads. Roads are yours. Zo mooi als je roadtrippen kan. Het is zo mooi als je roadtrippen kan. Ik weet niet welke kant op gaan, dus ik moet wachten. Oh, oh, oh. Ik ben heel benieuwd, jongens, wat ik hier te zien krijg. Want ik heb wel in mijn buurt ook een soort van hetzelfde... streek waar je ook een haven hebt natuurlijk en gewoon een plek waar jongen kunnen chillen. Maar stiekem zeg maar van binnen dat dit wel iets chiller is, dat dit gewoon er beter uitziet. Nous sommes arrivés sur la place, beach club purée. Purée. Nous parlons français aujourd'hui. En daar stopt ook gelijk mijn Frans, jongens. Oh, ik moet er wel een slot zetten natuurlijk al in. Kun je hem even vasthouden voor me? Dankjewel. Kijk, Stom. Cadeautje. Even hoor. Kijk, Arno, het is zo relaxed. Ik vind het eigenlijk gewoon nog voor mooi. Nou, ga even kijken. Beach Club Puree. Ja. Yeah. Aardappelpuree. Honden en fietsen zijn niet toegestaan op het strand. Nou, laat me aanleggen bij een doodhond. Niet meer lachen. Yeah, man. De muziek komt erin, gasten. We zijn lekker op het strand. Het is heerlijk weer. Ik voel me op vakantie, man. Ik zeg het je eerlijk. Jawel, hè? Voor mij is het ook vakantie eigenlijk, want ik ben er gewoon op een andere plek. Heerlijk. Dit is wel wat ik verwachtte, ja. Ik weet dat ik zelf thuis ook een plek heb wat ongeveer zo is, maar dit is wel heel chill. Ik zal het even laten zien. Ik weet niet of ik dit met z'n allemaal mag filmen, maar daar heb ik nu even schijt aan. Dit is ongeveer de plek waar we nu zitten. Oh, we hebben Tom. Hey Tom. Hoe vind je het nou, jongen? Dit is fucking lekker, hoor. Ja, blij dat ik er ben? Ja. Ah, toch wel, hè? Jij ook, Arnoud? Ben je blij dat ik er ben? Ja, zeker. Ja, toch? Altijd gezellig, ja. Natuurlijk hebben we Wessel ook. Wessel, vind je het leuk? Ja. Goed zo, jongen. Goed zo. Bye, goodbye, goodbye. Peer. Puur. Wat is het, peer of puur? Zo, peer. Zo. Ik zweer je, jongens, dit is zo verschrikkelijk. Zeldzaam dat ik op een fiets zit. Dat komt gewoon meermaals omdat ik gewoon een auto gewoon ben. Of ik ga met de bus. Of gewoon te voet. Maar een fiets is voor mij echt heel speciaal. Daarom zei ik ook al tegen die gasten. Yo! Ik ben blij dat ik mag fietsen. Nu moeten we nog eens een keer fietsen, maar dit is zo vet, zo dik. Nou, als je gewoon die kant op kijkt, lijkt het Frankrijk. Vind je niet? Nee, man, ik vind het echt niet in Frankrijk. Nee, dat is omdat je dit gewoon bent. Jongens, lijkt het op Frankrijk? Nee! Zo, dan ben ik de enige die dit vindt. Zo, ik ga wel snel door fietsen, hoor. Oh man. Wat een sloop. Ik ben oversloopt. Daar gaan we. Oh, dat is heerlijk. Zo, gelijk die deur dicht wel, hoor. Al in, bro. Je ligt net hierboven even een bad een beetje af te spoelen van puur. Maar ik wil toch wel even zeggen, ook al hoor je het waarschijnlijk pas als je gaat editen. Je video is wel dood, man. Je vlog zit dik. En je gaat hard, man. Dus keep it up. Let's go. Ja, het is moeilijk, man. Beide afscheid nemen. Zeker moeilijk.
Dat is een leuke weerzien, man. Dat is fucking vet, hè? Zo, ik heb wel zo'n leuke tijd gehad. Ik heb een knuffel, man. Kom hier. Kom hier, schat. Oh. Love you, man. Kom maar aan, nou, groepsknuffel, man. Kom, boys, groepsknuffel. Ja. Ja! Ik ga terug naar België helaas. Het was een heel leuke trip, roadtrip noem ik het, mini roadtrip. Ik wil jullie bijzonder bedanken, gewoon voor de gastvrijheid. Mijn vlogkamer loopt dan nog gewoon. Ja, maar ik vond het heel leuk. Nou, dank je wel. Welkom. Ja, zeker jou. Goed? Natte welkom jongen, dat weet je. Wat wakker. Welkom bij terug bij de vlog jongens, we zijn weer thuis. Het is lang geleden geweest dat ik gevlogd heb, want ik heb niet normaal lang moeten wachten toen ik bij openbaar vervoer nam. Ik was de trein in het nemen, ik weet niet, 20 minuten vertraging of zo. Maar hoe dan ook, we hebben een leuk tuinfeestje en Aaron is vandaag lekker aan het... Weet ik van wat aan het doen? Vertel eens, wat ben je aan het doen? Maak je mojito. Hey, dit is onze zelfgemaakte bar, jongens. Ik weet niet wat jullie daarvan vinden, maar ik vind het nog wel dik. Maar. Mag ik even? Ik wil even twee heel speciale mensen introduceren in de vlog, jongens. En Martien is wel eens in de vlog gekomen, of niet? Ja. Maar Michelle nog niet. Michelle, vind je dit leuk om te doen of niet? Ik ga de camera jou geven. Stel even voor. Ah, kom op, ah, Martien. Moeders geven het voorbeeld. Kom maar. Nee, voor mezelf even. Nee. Zo. Oké, dan zal ik je vertellen. Ik vind hem lekker hoor. Ja. In ieder geval jongens, Martien is... Ik denk wel dat jullie haar een keer gezien hebben. Maar de dochter van Martien is er ook bij. En we hebben zeg maar een... Omdat wij, ja, jullie weten dat wij de cocktail opleiding gehad hebben. En we hebben nu zeg maar een feestje daarvan. En ik weet niet wat Aaron aan het maken is. Maar ik ben heel benieuwd. Ik heb een... Ik heb een rietje al klaar, ik ben heel benieuwd wat hij gaat maken. Ziet er best goed uit. Geef eens. Lekker. Te veel rum, te weinig mint. Proef maar. Deze is qua proportie goed. Hij proeft niet als een mojito. Maar dat komt omdat ik geen lime heb. Ja, precies. Had je dat wel kunnen doen? Een beetje mojito. Nou, moet ik je zeggen, hè? Je bent live, hè? Oh, kom maar. Het is niet echt een echte mojito. Het is wel echt. Proef je het? Nee. Wat het moet zijn! Nou, Michelle, jouw reactie? Ik zal hem 6 of 10 geven. Die is beter. Ja. Mag ik ook zo eentje, Aaron? Ja, natuurlijk. Ja, het is lekker. Ja, ik heb het lekker. Dat heb je. Geef eens, ik ga eens kijken of ik daar. Als ik meer munten doe. Ja, jongen, maak het goed te verluiden, man. Ik weet niet wat ik wil zeggen. Kijk, goed dat weer. Ik wil niet. Volgende twee. Hoppakee. Oh. Hey, you're great! Denk nou, je vast over? Nee, dat is niet vlog anders. Nou, ik heb Michelle even beloofd, zei ook wat in de vlog zei bij deze. Ze wou het wel doen langs mij, dus we zitten nu langs elkaar. Ja. Nou, zeg even wat je wil zeggen in de vlog. Jullie moeten sowieso het driedubbel volgen en abonneren. Kijk, heel goed. Dat ben ik al heel blij mee. Maar Timo liever niet op beeld komen, daar heb ik dus ook al respect voor. Maar hoe dan ook jongens, het is denk ik het einde van de vlog. Ik ben helemaal gesloopt van mijn reis. Maar ja, we gaan dadelijk nog... ik moet denk ik mam... Ja, mam, moet je eens kijken hoe mam zit te kijken. Ik wou dat ik mama gezicht had, maar mam is een beetje van de kaart. Ken je dat toch met de volle? Ja, tuurlijk. Nee, ik weet niet wat ik met mijn handen doen. Ja, dat moet je zelf weten, hè. Ben je al een beetje dichterbij allemaal? Ik denk het niet, hoor. Doe je handen eerst achter ze. Ik sta achter. Nee, zo. Nee. Oh. Zo, ja. Over haar of zo, of achterover. Ja, zo, jullie vast, of wat? Nou, inderdaad, ik ben verlegen. Zo, ja. Zo, ja, nou is hij leuk. Wacht. Kom moeders. Duren nog lang. Dierentuin. Tuin. Kijk eens even of die... Nou, dit gebeurt dus als je een paar honden hebt die een paar keer rondlopen. Ja. Is hij wel leuk? Ja. Hij is echt heel leuk. Ja, hij schiet. Ja. Eens kijken. Deze wil ik ook hebben. Ah, hij is inderdaad stoer. Nou, Martien, bedankt voor de film. Ze helpen me zo vaak, jongens. Ik wou dat eens in de vlog komen, maar ze helpen met... Ze helpen met bankieren, ze helpen met foto's maken, ze helpen met filmen. En deze dierentuin heb je hier ook nog. Oh, what the fuck? Kijk, als we nu één keer gaan... Oh, the fight, the UFC fight. Het gras gelijk weer groen, hè? Dat is helemaal kaal. Ja. En dat vind ik ook zo lelijk, die witte bloemetjes. Ga omkruipen. Hey. And this is gonna be the end of the vlog. Yes, sir.
Dit is, ik ben trouwens helemaal verbrand, jongens. Helemaal op mijn rug. Ik weet niet wat ik gedaan heb. Iets te lang in de zon gebleven. Maar hoe dan ook, ik ben thuis. Ik ben eigenlijk thuis na 3 of 4 dagen een beetje een roadtrip. En dat heeft me toch wel op een idee gebracht. Want ik wil namelijk op 3-dubbel. Dus helemaal mijn eigen, is namelijk mijn eigen idee. Helemaal alleen mijn idee. Ik wil zeg maar... en ik wil echt dat jullie er goed over nadenken. Echt dat jullie dit een vet idee vinden. Ik wil zeg maar mijn camera meenemen. Een grote camera, maar ook deze. En gewoon naar mensen gaan. En gewoon een avontuur beleven met die mensen. Dat ik echt gewoon zeg maar een roadtrip heb door Nederland, door België, misschien door Frankrijk. Maar dat ik steeds gewoon verder ga met mijn persoon. Hè, dus stel ik begin bij iemand, die persoon kent iemand. En daar kan ik dan weer gaan crashen of gaan pitten. Zo gaat het dus verder. Zo blijft het avontuur. En ik heb een no budget. Dus mocht ik bepaalde dingen niet kunnen, dan kan ik wel ergens overnachten. En het eten is ook dan maar bepaald. Dus het is zeg maar een roadtrip is mini versie. En dat wil ik gaan doen om 3-dubbel. En ik denk dat het wel goed kan uitpakken. Ik denk het serieus. Ik denk het serieus. Maar hoe dan ook, jongens. Dit is het einde van de vlog. Hopelijk hebben jullie genoten. Want ik weet, ik hou van vlogs maken. Het is echt mijn passie. En ik blijf het doen. Ik heb met Tom er wel over gehad om 3-dubbel vlogs te gaan maken. Dus mocht je dat ook willen, laat het even weten in de reacties. Of jij vlogs op 3-dubbel wilt zien en dat, wat je van het idee vindt wat ik net gezegd heb. Maar hoe dan ook, dit is het einde van de vlog jongens. Geniet even van het warme weer. Geniet nog steeds van het warme weer. Want geloof me, voordat je het weet regent het weer. Ik wil dat je deze lach die ik vandaag heel veel gebruikt heb ook op jouw gezicht brengt jongens. Jullie zijn zo mooi, jullie zijn zo'n prachtige persoon. En vergeet niet hoe mooi je bent. En vergeet zeker niet dat je een uniek persoon bent. Geloof het of niet, jij hebt iets in je wat je nog niet eens weet. Maar toch kan je dat gaan gebruiken. En dat weet je nu nog niet. Ik weet het zelf ook niet hoor, van mezelf. Maar jij hebt iets in je wat je nu nog niet weet, wat je later wel kan gebruiken. Denk er maar eens goed over na. Blijf zoeken, maar je gaat het vinden. Goed jongens, dit is het einde van de vlog. Ik ga afsluiten, want ik spreek weer en weer. Ik spreek weer later bij een goed nieuw vlog. Jullie zijn amazing. Ik hou van jullie en vergeet niet hoe uniek je bent. Je bent een prachtige persoon. Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd.